Fort, maar Isa. Wat is er al een beetje globaal te zien in het Klompenmuseum? Nou, eigenlijk de hele ontwikkeling van vroeger een stukje hout met leer tot de vorm die er nou had. En eigenlijk alles eromheen. Wat je maar van klompen willen weten, dat wordt eigenlijk uitlijn daar. Boeteloze klompen tot de oudste klompen die, die we nog kennen. Dus er is van alles. En in de simmer zal het echt wel druk te wezen. Hoe zit dat bij je? Nou, we hebben echt smoor ook gewoon de laatste weken. Zo in de bouwvak binnen meest op de reel dicht. Maar ja, wij hebben dan, kijk wat oors, we hebben er een museum bij. En dan zien we dat er wat toeristen die hier in de buurt op camping staan, die worden wat dwan. Dus dan komen ze hier en dan hebben ze heel oren drukte. Maar nee, het weer lekker druk. Meestal hebben een bepaald beeld bij klompen en dat is hoe het algemeen wat oudballig. En dat proberen we eigenlijk wat te verhoren in terug. Nou ja, ik een mixgolfbaan, dan kan ze zelf een paar klompen mondorgen en dan kan ze mixgolf spelen. We hebben er wat vierleppen bij en eigenlijk proberen we daar het karakter een beetje te verjongen. Want wij zijn natuurlijk vanuit dat iedereen op klompen maar erin.